Iets anders wat op Pinkstermondag ook zou kunnen plaatsvinden, dat is bijvoorbeeld een bezoekje aan de kastelen waar wij in Limburg erg trots op zijn. Want het is voor de 5e keer de dag van het kasteel. Bij mij hier op de bank Katrien de Vos van de Stichting Limburgse Kastelen. Hartelijk welkom. En Guido Meijers, kasteel Daaldenbroek. Jullie doen mee aan de dag van het kasteel. Mag ik even bij jou beginnen, Katrien? Hoe belangrijk is een kasteel nog voor ons Limburgs erfgoed? Heel erg. Leg eens uit. Het is eigenlijk net zoals de kippetje die we net hebben gezien. Er is iets uit het verleden wat zijn vruchten heeft afgeworpen. Wat kippetjes geven eieren, vlees. Het is een mooi ras, stevig, kan tegen de vorst. Nou, noem maar op. Een reden waarom het gemaakt is. Zo is het met kastelen ook. Er is een reden waarom ze ooit daar neer zijn gezet. We hebben in Limburg 265 kastelen. 265 ja, ik zat ook even 265. Het is ook een dik boek overigens. Dat zijn er ontzettend veel en dat weten we eigenlijk helemaal niet. En nou probeert die Stichting Limburgse Kastelen om meer bekendheid te geven aan het feit dat wij zo'n mooi cultureel erfgoed hebben. En waarom is het mooi? Het is mooi in het landschap. Ze staan er altijd met een reden. Je hebt kastelen, een verdedigbare berg, een motte, een ruïne. Een kasteel zoals Hoensbroek bijvoorbeeld. Bij een kasteel denk je dan aan ridders. En kasteel Hoensbroek is dan zo'n kasteel met een vorkplecht en het echt. En je hebt landhuizen langzamerhand. Je hebt in rond Maastricht, Vaas-Hartelt, al die huizen van Ragout. Dus er ligt een enorme hoeveelheid geschiedenis. Ja. En wat onder andere de Stichting Limburgse Kastelen wil doen, is... er is trouwens een hele interessante website waar al die 265 kastelen ook zichtbaar op zijn. Je krijgt een map als je gaat naar www.slk, dus Stichting Limburgse Kastelen. slk.nl, ja. SLK, ja. Dan kom je op een beginpagina en dan zie je met een Google Map heel Limburg. En overal waar die kastelen zitten. En dan klik je aan op zo'n kasteel. En dan krijg je daarnaast informatie. Foto's, waar het ligt. En ook het kasteeldomein, waar wij ons op dit moment heel erg mee bezighouden. Namelijk, wij willen proberen zichtbaar te maken dat wat er nu nog in het landschap is, wat hoort bij een kasteel en waar we eigenlijk helemaal geen weet meer van hebben. Een bomenrij die een oprijlaan is geweest. Maar doordat er een snelweg tussendoor is gekomen, is er een ontkoppeling van... bijvoorbeeld bij Schinnen zie je links het kasteel en rechts de bomenrij, die dus ooit zo naar het kasteel ging. En als ik kijk naar jullie internetsite SLK en ik ga naar die Google Maps, dan kom ik onder andere op bij een van die kastelen. En dat is kasteel Daaldenbroek. Hoe is het om in zo'n kasteel te werken? Want jullie hebben daar een horecagelegenheid. Want jullie zitten elke dag in de geschiedenis. Ja, dus... Voor de horeca is het heel mooi natuurlijk. Ik werk er heel graag en ik denk zeker dat mijn mede-collega's dat ook allemaal doen. Het is een speciale locatie en wij merken ook dat de gasten er heel tevreden over zijn. Tenminste, ze voelen zich heel opgelaten en heel blij eigenlijk dat ze op zo'n binnenplaats kunnen genieten. Ja. Maar een kasteel is niet ingericht als horecagelegenheid. Levert dat niet wat problemen op? Ja, de effectiviteit met de horeca is heel moeilijk. Daarbij heb je wel natuurlijk de charme, maar het is nooit zo effectief als een hotel wat gebouwd wordt als hotelbestemming. Wij zitten met dikke muren, daarbij ook warmtes wat heel langzaam naar binnen komen, maar ook weer heel langzaam bijvoorbeeld naar buiten gaan. En dat zijn allemaal problemen waar wij ons hebben aangepast. Maar het is wel heel sfeervol. Ja, zeker weten. Het is bijzonder om feestjes te hebben in een kasteel. Ja, dat is ook helemaal in. Of in te slapen in een kamer die met enorme mooie balken of met de oude muren of met de schouw van vroeger. Ja, er doen 90 kastelen mee aan de dag van het kasteel. Kasteel Daaldenbroek heeft besloten om mee te doen. Waarom? Ja. Waarom? Eigenlijk om de educatieve wijze. Wat ligt er achter die dikke muren van zo'n burcht dan bij ons? Wat ligt erachter? Wat bevindt zich daar? Laat het even aan de buitenwereld zien. Dat iedereen ook in de omgeving weet van... Kijk, dit hebben wij toch in onze gemeente en zelfs in heel Limburg. Want er zijn op deze dag, Tweede Pinksterdag, doen er 9 kastelen mee in deze kastelendag. Ja. Het is eigenlijk de dag van de buitenplaatsen. Ja, want dat is het thema dat dit jaar aan gekoppeld is. Waarom is dat thema zo belangrijk? Nou, omdat het eigenlijk voor het eerst laat zien dat er een plek rond het kasteel is. Eigenlijk ga je tot voor kort naar een kasteel en dan realiseer je niet zo erg dat het een inbedding heeft in het land. En dat het zo geworden is dankzij dat kasteel. Want het kasteel lag altijd op een bepaalde plek. Het moest verdedigbaar zijn, er moest water zijn.
Er moesten buren zijn, er moesten boerderijen zijn. Dat willen wij eigenlijk laten zien op zo'n kastelendag. Ja, er moet water, we hebben een gracht, dikke muren, dat is verdedigbaar. Waarom wel aan deze zijde en waarom niet aan de andere zijde? En dat wordt allemaal op zo'n dag dan verteld. Nou, elk kasteel heeft natuurlijk zijn bijzondere geschiedenis. Ja. Wat triggert jou in die geschiedenis van kasteel Daalzicht? Eigenlijk het hele, ja, wie heeft er gewoond? Wat is er allemaal gebeurd door de jaren heen? En waarom is het afgebroken? Want dat is kasteel Dalenbroek. Dalenbroek overigens, ja. Die historie. We zijn er nu al mee bezig voor het op te bouwen. De huidige eigenaar is ermee bezig. En wat bevindt zich daar allemaal onder? Zo'n fundering, we gaan weer uitgraven. En wat komen we allemaal tegen? En dat is wel interessant om te zien en ook te weten. Ja, Katrien, wat trekt jou zo aan kastelen? Het waarom. Wat was er? En wat is er nu nog? En hoe gaan wij om met dat culturele erfgoed? Wij hebben op die website staat er per kasteel een klik naar kasteeldomeinen. En dan zie je op een oude Tranchot-kaart van 1800... zie je nog de elementen van dat kasteel. Dus die oprijlaan en het water en van allerlei. En waarom we dat hebben gedaan is omdat er nu met de ruimtelijke ordening zo ontzettend makkelijk iets weg wordt gehaald. Als je nu een grote laan met kastanjes weghaalt, dan is dat op zich, kan dat natuurlijk goed zijn als die kastanjes dood zijn. Maar het duurt een flinke tijd voordat je weer zo'n laan hebt. En die laan is ontstaan in de structuur van hoe hoe het landschap was ingericht. En eigenlijk zijn wij in Nederland behoorlijk... eigenlijk zijn wij niet Limburg, maar de rest van Nederland is eigenlijk de delta van de Rijn. Dus dat is allemaal water, plat, dat spoelt allemaal de zee in. Maar wij hebben hier dat landschap met die bergen. En als je kijkt naar het verschil tussen Noord-Limburg en Zuid-Limburg, dan zie je ook dat Zuid-Limburg, daar is alles veel kleinschaliger. En dat is nog steeds zo eigenlijk. Met de boerderijen is dat zo. Want in Noord-Limburg konden die grote machines het land wel hanteren. Maar in Zuid-Limburg heb je altijd die helling en je erosieproblemen. Ja. En daar moet je dus altijd rekening mee houden. Dat je land niet afspoelt. Maar het zijn gewoon 256 juweeltjes. Ja, zeker. Absoluut. Dat zeker. Tot slot, aanstaande maandag is het dan zover. Het gaat gebeuren, de dag van het kasteel. Ja, jullie zijn een van de mensen die het kasteel openstellen. Wanneer gaat het open bij jullie in Dalenbroek? Vanaf 11 uur. We doen het samen met kasteel A-winkel en kasteel Montfort. En daar vinden allemaal activiteiten plaats voor de kinderen en ook voor de ouders. Ja. En Katrien, jij kunt maar één ding oproepen, dat we vooral gaan kijken, hè? Ja, want het is ook bijzonder maandag. Want je kan bijvoorbeeld een tuin bij kasteel Genoes in Oud-Valkenburg bekijken. En anders is die gesloten. Dus de eigenaren die zijn nu bereid om 1 dag de boel open te doen om hun tuin te laten bekijken. En je kan al van unieke Google gelegenheid. Earth kan je al kijken hoe dat zit. Ja. Zijn ze te zien welke kastelen ook meedoen aan open dag op jullie dat site? staat ook op de site, maar dan van de Nederlandse, dus van kastelen.nl is dat. Ja. En dan zie je de 9 kastelen die waaronder zijn kasteel wat open is. Bedankt voor de komst naar de studio en een fantastische tweede Pinksterdag toegewenst. Leuke dag.